De ontmanteling van het speelveldje bij basisschool De Buut is dinsdagochtend begonnen. De rechter besliste vorige maand dat het pleintje weliswaar mocht blijven, maar dat de doeltjes en de betonnen rand verwijderd moest worden. Ook het kunstgras wordt vervangen door een mat die het geluid beter dempt. Voor de zomer ontstond er veel onrust over het speelveldje. Omwonenden vonden dat er te veel geluidsoverlast was. Na verschillende pogingen om gezamenlijk tot een oplossing te komen, moest vorige maand toch de rechter eraan te pas komen.